Het stadswapen aan de Voerweg is dinsdag opnieuw aangelegd. Van begonia's tot Afrikaantjes, er werden zo'n 17.000 planten en bloemen gebruikt om het spektakel weer nieuw leven in te blazen. Het wapen ligt er al enkele tientallen jaren. De dubbele adelaar en de kroon in het wapen geven aan dat Nijmegen een rijk stad was van het Heilige Roomse Rijk. Noviomagus, te lezen onderaan het wapen, is de naam die de Romeinen aan Nijmegen gaven. Later deze week zal het wapen in volle glorie te aanschouwen zijn.